En toen kwam er een groepje Duitsers op de fiets, die kwamen vanuit de richting Stad van Gent. En die officier die ging daar stampij maken, wat gebeurt hier? Hij pakt zijn pistool en schiet direct 4 mensen ter plekke dood. Ik ben filmmaker Klaas van de Ketterij en samen met militair historicus Hans Sakkers ga ik op oorlogspad. De provincie door op zoek naar bijzondere verhalen en plaatsen uit de Slag om de Schelde. Nou Hans, het oorlogspad brengt ons vandaag door de tunnel naar Zeeuws-Vlaanderen. Dat ging iets makkelijker, die oversteek van de Westerschelde, dan in de Tweede Wereldoorlog. Ja, mij, hè? De Tweede Wereldoorlog was het zeg maar in september en oktober levensgevaarlijk om de Westerschelde over te steken. Overal Britse jachtvliegtuigen die elk schip wat ze zagen onder vuur namen. En we hebben het in deze aflevering over Dolle Dinsdag. Ja, Dolle Dinsdag is iets wat zich alleen in Nederland heeft afgespeeld gedurende de Tweede Wereldoorlog. En dat is de dinsdag 5 september, de dag nadat Antwerpen ingenomen is door de Britten. En iedereen ging ervan uit, nou die opmars ging razendsnel en Antwerpen was gewoon een tussenstop. En daarna zouden ze onmiddellijk verder gaan en de rest van Nederland bevrijden. Heel Nederland was een euforie, de oorlog was afgelopen, het was klaar. Maar in Zeeuws-Vlaanderen is Dolle Dinsdag heel bloedig ten einde gekomen. Nou, dit is een indrukwekkend monument, Hans. Kun jij vertellen wat hier gebeurd is? Heel Terneuzen was in rep en roer. De Duitsers zaten verslagen langs de kant van de weg. De bevolking eigenlijk een beetje uitzinnig, want de oorlog was eigenlijk wel afgelopen. Het was klaar. De Duitsers hadden overal voertuigen staan, paard en wagens, maar die werden totaal geplunderd door de bevolking. En die Duitsers lieten dat gewoon gebeuren, die grepen absoluut niet in. Ja. Maar hier zo in de Westsluis, daar zaten allemaal springladingen, die hadden de Duitsers erin geplaatst, om die sluis op te blazen voor als de geallieerden zouden komen. Medewerkers van Rijkswaterstaat gingen hier aan de slag om die springladingen eruit te halen, zodat er niks kon gebeuren, want die sluizen waren zo verschrikkelijk belangrijk voor het naoorlogse Nederland. Ja. En terwijl ze daar mee bezig waren, waren er ook Duitsers die dat zagen. Ja, die deden niks. En toen kwam er een groepje Duitsers op de fiets, die kwamen vanuit de richting Stad van Gent. En die officier die ging daar stampij maken, wat gebeurt hier? Hij pakt zijn pistool en schiet direct 4 mensen ter plekke dood. Zo. 2 worden, nadat ze zijn doodgeschoten, ook nog in de sluis gegooid. 2 lichamen. Oké. En, Heftig. Ja, heel heftig. Heel heftig. En dan wordt er nog 1 meegenomen. Dat was eigenlijk de hoofdingenieur, maar dat is toeval dat hij het is geworden. En die is meegenomen naar de aanlegsteiger voor de veerboot naar het noorden van de Westerschelde. Ja. En is daar eigenlijk duidelijk als waarschuwing neergeschoten. Heel veel mensen van Terneuzen hebben dat ook gezien. Maar jongens, het is klaar. Geen gesodemieter meer. Het was ook klaar. Iedereen wist dat die oorlog nog niet voorbij was. Dolle Dinsdag veranderde in luttelijk minuten in een tragedie die zijn einde nog niet kende. Hey, en dit monument heeft nu een nieuwe plek gekregen in het nieuwe Struizencomplex. Aan de zorg die hier aan besteed is kun je nog wel een beetje zien dat het nog wel steeds leeft bij Rijkswaterstaat ook. Ja, en ook denk ik bij de bevolking. Ik heb veel nabestaanden gesproken. Het is een afschuwelijk iets wat eigenlijk de generatie daarna gewoon volledig dragen moet. En ook mee in het reine moet komen. Je hebt me meegenomen naar Cadzand, vlak bij de kust. Maar hier is iets heel tragisch gebeurd in de oorlog. Ja, dat is ook een vergeten verhaal. We zitten hier aan de Knokkersweg. En hier is in de nacht van 4 op 5 september... is hier een vader en een zoon door een Duitse soldaat ter dood gebracht, doodgeschoten. Die Duitse soldaat kwam hier op een motor. Hij was vanuit Frankrijk afkomstig. Hij had een motor met zijspan. En in Brugge heeft hij 3 andere Duitsers meegenomen die op die motor meegingen. Dus dat was wel lekker op elkaar gepropt op die motor. Maar ja, dat heb je met een terugtocht. Hè. Iedereen die mee kan, die kan mee. Ja. Dus die komen hier aan, die willen overnachten, die eisen een overnachting. Dat gebeurde, dat doen militairen gewoon, die eisen dat. En die 3 militairen blijven bij elkaar, die gaan daar zitten. Maar die Duitser die op die motor komt, die alleen is gekomen, zeg maar, die gaat in het Witte Huisje en daar woont de familie Mabelis. Die Duitse soldaat die wil iets met die dochter. Die vader en die zoon die houden dat tegen, met name die zoon houdt dat tegen. En die
zegt tegen die Duitser, van ben je nou helemaal gek geworden? Iets in die trant. De Duitser neemt dat hoogst kwalijk. Die vindt het een belediging. En hij moet meekomen. En vader, die laat zijn zoon niet alleen gaan. Dus die trekt zijn klompen aan en die lopen in de nacht deze dijk zo af. En de volgende morgen gingen ze op onderzoek. En werden dus de doodgeschoten vader en zoon gevonden. Ja. Hans, je zei net, het is een vergeten verhaal, maar hoe ben je er dan toch achter gekomen? Ik heb erover gelezen in het jaarblad van 1975 van de Heemkundige Kring West-Vlaanderen. Dat was maar 1 regel aan gewijd. Dat heeft me altijd aangetrokken. En altijd dacht, wat is daar nou gebeurd? En toen was ik bezig met een boek over standrechtelijke executies. Toen ben ik in Den Haag, heb ik onderzoek gedaan in het justitiearchief. En er was een procesverbaal gemaakt. En er stond alles opgeschreven? Precies, want die dochter en die moeder die hadden een verklaring afgelegd, procesverbaal waarin stond. En ook de buren stonden ook hun verhaal erin. Dus dan kon je eigenlijk reconstrueren wat er gebeurd was. Ja, Nederland heeft een poging gedaan om deze man op te sporen. Om ter verantwoording te roepen bij justitie. Ja. Maar ja, ze hebben hem nooit gevonden. Nee. Het was een man op de terugtocht en het was ondenkbaar dat je die gaat vinden. Misschien is hij gesneuveld, misschien heeft hij nog wel een heel leven geleefd. Dat zou heel goed kunnen. Ja. Ja, als ik aan Dolle Dinsdag denk, dan denk ik ook aan de zogenaamde foute Nederlanders die opgepakt worden voordat ze zouden kunnen vluchten. Klopt dat? Ja, dat kwam toch minder voor, omdat juist Dolle Dinsdag was de reden om te gaan vluchten. En de dagen daarvoor, omdat het spannend werd. En dat hoort echt bij de bevrijding. Alleen in Oost-Vlaanderen heeft dat zich duidelijk anders uitgepakt. Daar is wel een soort bijltjesdag geweest. Er zijn zelfs dodelijke slachtoffers gevallen. En we gaan nu naar een plek waar een van die slachtoffers begraven ligt. Oké. Hey, hier, kijk, hier heb je Jan Teunissen. Ja. Dit is hem, denk ik. Ja, dat is Maria. De exacte datum, de dag van sterven staat er niet bij, hè? September 1944. Nee. Hans, wat is het verhaal van deze Maria Teunissen? Maria Teunissen is samen met Deborah van Es op Dolle Dinsdag gevangen genomen door mensen van het verzet, van de ordendienst, wie het dan ook mogen zijn. Omdat zij omgang met de Duitsers zouden hebben gehad. Dat nooit voor de rechter is nooit bewezen, maar goed, nee. Daar ging men vanuit. En ze zijn naar het gemeentehuis van Axel gebracht, waar ze afschuwelijk mishandeld zijn. Of ze zijn daar al overleden, dat is me nog niet helemaal duidelijk. Of ze zijn naar het Groot Eiland gebracht en daar door wurging om het leven gekomen. Maar ze moesten in ieder geval dood, omdat Dolle Dinsdag eindigde niet met de bevrijding van Nederland en het einde van de oorlog. Het eindigde met een handhaving van de Duitse bezetting. En ze waren natuurlijk bang dat deze mishandeling, want dat is het gewoon, een ernstige mishandeling, dat als de Duitsers erachter zouden gekomen zijn en de schuldigen, dan was dat niet best geweest. Ja. Dus ze hebben voor een eigen hachie, hebben ze uiteindelijk deze vrouwen ook nog een keer vermoord. Ze ligt in het graf met haar ouders. Ja, het is echt een familiegraf. Ja. En die ouders die hebben ook altijd duidelijkheid proberen te krijgen. Wat is er met onze dochter gebeurd? Zij was ook natuurlijk helemaal spoorloos verdwenen. Ik geloof dat stoffelijke resten pas in 1946 gevonden zijn. Dus, het is afschuwelijk geweest voor die familie, want die wonen gewoon in dit stadje. Het is de eigen gemeenschap die dit gedaan heeft. Ja. Dat moet heel zwaar zijn geweest voor de nabestaanden. Nou ja, dat is wel een voorbeeld van dat Dolle Dinsdag met recht Dolle Dinsdag heet. Ja.